Hallo allemaal, hier bij de begeleidende video voor de typemachine. Even hoe je de basis in elkaar zet. De basis is een stuk van 17,5 centimeter breed. Dat is ook de breedte van je typemachine. En 17 centimeter is dit stuk. Als het goed is hebben jullie 2 witte stukken uitgeknipt. En aan beide kanten beplakt met vel nummer 3. Maar beplak dan niet de rilstukken. Dat hoeft niet, dan wordt het veel te zwaar. Die lijmen we hierop. Zo. Even kijken of de zijkanten gelijk lopen. Dat doet hij nog niet. Je kunt hem even dubbel vouwen. En kijken of die gelijk loopt met de lijn. Ja. Ietsjes naar binnen. En dan de volgende. Dus 2 zijwanden maken uit de maal. En die beplakken met vel nummer 3. Als je potloodlijnen maakt, zorg dan dat je een goede scherp potlood hebt, zodat de lijnen niet te breed worden. En knip langs de getekende rand. Je kunt beter altijd nog iets kleiner gaan, dan dat je meteen te klein knipt, alle stukken. Zo. Dit zijn de zijwanden, die jullie dus aan beide kanten beplakt hebben. Dan voor de achterwand snij je een stuk op 17,5. Dat is weer de breedte van die typemachine. Bij 15 centimeter hoog. En die ril je op 1 centimeter. Dus die ril je op 1 centimeter op de lange kant. Dit stuk lijm je hieronder. Zo. Je kunt dubbelzijdig tape gebruiken, maar lijm is in dit geval net zo makkelijk. De achterkanten, of de flapjes van de zijkanten, lijm je op de achterkant van de typemachine. Dus dan kun je eerst 1 stuk doen. Dan leg je hem plat. Zorg je dat hij een mooie rechte naad heeft. Even goed aandrukken. En vervolgens de andere kant. En deze leg je ook weer even plat. En even goed aandrukken. Dat hij wel mooi recht naar beneden loopt. Zo. Dit is je basis van de typemachine. Vervolgens neem je het stuk dat je snijdt uit punt, even kijken, uit punt 6. Dat is een stuk van 19,4 bij 10. En die ril je rondom op 1 centimeter. En dit is een stuk, dat meet je 2 centimeter vanaf de rillijn over zo. En 2 centimeter naar beneden. En aan deze kant idem dito. Dan zoek ik even mijn schaartje. Zo. En dan knip ik wel even die hoek eraf.
kun je alles goed dubbelvouwen zonder dat het in de weg zit. En die lijm je dan hier in de typemachine. Dus dit stukje loopt met deze lijm evenredig. Dat zeg je zo niet goed. Maar goed, ik hoop dat jullie snappen wat ik bedoel. Die gaan we ook vastlijmen. En deze komt dus hier. Even goed vastlijmen, ook van onderen. Zo. Dus dan zie je dat die daar komt. Vervolgens maken jullie stap 11 en 12. Dat is, hier komt op dit stuk komt een strook die zo naar beneden loopt. Die komt dus hier tussen. Maar omdat ik jullie alleen even wil laten zien hoe die lijnen lopen van de typemachine, laat ik dit zien. Dus nogmaals, tussen deze en tussen die komt dat stuk van punt 11 en 12. Die vouw je ook weer. En daar doe je ook lijm op. En deze moet gelijk lopen met deze kant. Nou zie ik dat die van mij ietsjes uitsteekt. Maar dat knip ik er zo af. Aan deze kant is die goed. Misschien net niet helemaal recht geruld. Maar je gaat hem straks toch helemaal decoreren en dan zie je daar helemaal niks meer van. Dus deze loopt parallel met dit stuk. En hier tussen komt dat van punt 11 en 12. Dan heb je als laatste dit stukje, die maak je in zwart. En die lijm je hier bovenop. Dus dit is de laatste afdek die zwart is. Deze maak je eerst met wit, beplak je daarna met zwart. Dan hoef je dit stukje niet meer te nemen, want daar wordt er wat tegen aangeplakt. Maar dan kun je alleen dit stukje zwart maken. En dan komt hier tussen die strook die je naar beneden laat lopen. En hier die waaiertjes. En vervolgens als laatste neem je dit stuk. Dit ril je. Hier doe je lijm op. Je kunt een heel klein beetje lijm hierop doen, maar dat hoeft niet echt. En die lijm je dan op dit stuk. Dus zo zet je de typemachine in elkaar.
voordat jullie die zijwanden gemaakt hebben, staat ook al in de werkbeschrijving, maak je nog even een uitsparing met die cirkel van 2 centimeter. Dus ik hoop dat het jullie zo duidelijk is. En mochten er vragen zijn, dan kunnen jullie natuurlijk altijd mailen of bellen. Ik wens jullie in ieder geval heel veel plezier met de typemachine. Het is heel veel werk, dus ik ben benieuwd naar de resultaten. Groetjes!